achter de geranium zitten, is voor deze oud voetballers er net bij. Alle weekend op het trainingsveld en luister ik elke weekend nog een toernooitje. Wij hebben dus hier het verleden jaar een clinic gegeven. En dat heeft geresulteerd dat de andere clubs heel goed speelden. Bij ons was het doelpunten maken was een beetje moeilijk, maar ja, goed, dat is Cambuur. Maar het is natuurlijk een fantastische gelegenheid om samen met allemaal oude knarren op het veld te staan. Ik voetbal bij Walking Voetbal Leek. Al 6 jaar of zo, 7 jaar denk ik. En we hebben al 40 man op papier. En we gaan allerlei toernooien gaan we af. En woensdags training. En dat is heel leuk. Ik heb meer gefloten uiteindelijk voor het hardlopen. Want dat kunnen een heleboel mensen nog niet door te hebben. Maar dat ze denken, nou, we mogen toch hardlopen. Dus daar heb ik het mee van. Ja, en fysiek contact, want daar moet je echt wel heel goed op passen. Op deze leeftijd, dat je dus wel daar consequent van fluit. Want ja, één vallen en het heupje stukken, ja, dat moeten we niet hebben. Maar het zijn allemaal topvoetballers. Als ze op het veld staan, zetten voetbalgroen aan. En de beslissing van de scheidsrechter is nooit goed. Maar op een gegeven moment wordt het wel geaccepteerd. En dat weten ze toch wel. Wat wij hier aantreffen vanmiddag is een prachtig toernooi bij FC Burgum. Het is heel gemoedelijk, heel gezellig. En dat is ook wel het doel van Walking Voetbal, oftewel All Stars voetbal. En wij zijn dan de gelukkige winnaar geworden van vanmiddag, VV 67 uit Leek. Maar dat is van ondergeschikt belang, vind ik. Ik voor deze voetballers geldt, de tweede helft is belangrijker dan de wedstrijd. We hebben ons verschrikkelijk goed vermaakt vanmiddag. En het weer, dat speelde natuurlijk geweldig goed met de hele week regen. En precies vandaag is het heel mooi weer. Ik wil graag iedereen heel erg bedanken voor hun inzet. In ieder geval tot volgend jaar.